Mensen, een hele goede morgen. Welkom bij deze koersanalyse. Deze is educatieve naart en geen financieel advies. En vergeet de video niet een like te geven als je de content kunt waarderen. Abonneer op het kanaal als je dat nog niet hebt gedaan. En in deze video gaan we kijken naar Bitcoin. Ten eerste, wat nieuws. El Salvador is live gegaan met hun Bitcoin-wet. Iedereen kan en wil betalen natuurlijk met Bitcoin in dat land. Daarna gaan we kijken naar Bitcoin. We gaan kijken naar een aantal altcoins. Er zijn een aantal altcoins die flink aan het pumpen zijn. Wat kunnen we daarvan nog verwachten? En een aantal altcoins die wellicht nog moeten gaan pumpen. Dus daar gaan we ook naar kijken. Dus blijf kijken. We beginnen met El Salvador. Want de wet is ingegaan. En dat is cool om te zien. Het eerste land dat Bitcoin echt als een wettig betaalmiddel gaat accepteren. En zelfs belasting kan ermee worden betaald. Winkeliers zijn verplicht om Bitcoin te accepteren, maar zij kunnen dat wel meteen in de winkels. Ze kunnen satoshis accepteren, maar wel meteen omzetten in dollars. Want dat zouden ze misschien ook wel willen, want Bitcoin kan toch volatiel zijn. En wereldwijd gaan er een heleboel mensen $30 aan Bitcoin kopen om steun te laten zien voor El Salvador. Dus lieve kijkers, ga Bitcoin kopen voor minimaal $30. Dan ook interessant om te zien, 54% van de Bitcoin-voorraad beweegt al een jaar niet meer. Dus mensen hebben deze gekocht in anticipatie op hogere prijzen. Dat krijgen we ook. En een jaar later hebben ze nog steeds vastgehouden. En dit geeft dus gewoon aan dat de hodlers, die hebben gewoon een groot geloof in Bitcoin en hogere prijzen. Dan de koers. Dus we zien hier de Bitcoin futures grafiek. We zijn gisteren wel in die futures gap gedipt, maar in mijn ogen hebben we hem niet helemaal gesloten. Dus het groene gedeelte, dat is gevuld. Het rode gedeelte blijft nog over in mijn ogen. Dus die zal ook worden gevuld. De vraag is alleen wanneer. Op de lagere timeframes lijken we misschien wel door te willen gaan richting de $54.000. Bitcoin op de daily ziet ook goed uit wat dat betreft. We zitten hier in een mooie uptrend eigenlijk naar wat consolidatie. Tenminste uptrend. We zijn mooi de weg aan het hervatten na consolidatie. Dus dat is goed om te zien. We zouden nog iets van een pullback kunnen krijgen op de lagere timeframes. Maar daarna is de volgende target voor mij $55.000. En we zouden zelfs hoger kunnen gaan richting de laatste toppen hier. Rond de $59.000 tegen de $60.000 aan in de komende dagen. Dat is natuurlijk een target. Het hoeft niet te gebeuren. We zitten in weerstandszone. Ik krijg inmiddels ook weer berichten van no-coiners. Mensen die nog geen cryptocurrencies hebben gekocht. Maar wel willen instappen. En zij doen dat... Ja, zoals het eigenlijk altijd gaat, weer veel te laat. Dus dit was een mooie accumulatiefase. Toen we deze daling hierna kregen, zei ik ook al, jongens, we gaan weken, zo niet maanden, zijwaarts bewegen, waarin er geaccumuleerd gaat worden. Er was altijd een risico dat we naar beneden zouden uitbreken, maar dat was in mijn ogen niet heel waarschijnlijk. En daarna zullen we naar die accumulatiefase omhoog gaan. En wat je dan ook vaak ziet is accumulatiefase. Er wordt wat FOMO gecreëerd. Mensen willen instappen, kopen in. En vervolgens rond de tijdelijke top die we dan krijgen. Ja, gaan mensen kopen. De no-coiners gaan kopen. Dan krijg je een goede shakeout en dan ga je door naar boven. Waarin die mensen dus rond deze prijsniveaus hebben gekocht. Die zullen in blinde paniek weer verkopen omdat ze niet weten wat er aan de hand is. Goed. Maar volgens nog lijkt dit groene pad te willen worden bewandeld. Dus positief voor Bitcoin op de kortere termijn in ieder geval nog steeds. Dan wil je leren traden zoals ik dat doe. Dan kun je natuurlijk een handelscursus doen. Je leert wat traden is, hoe je het zelf kunt doen. Je komt ook in de premium Discord groep terecht. Waarbij je meerdere updates over de dag heen krijgt over Bitcoin en andere crypto. Je kunt ook een weekje meekijken in de premium Discord groep. Je kunt eerst een gratis kennismakingscursus doen. En als je meer wilt leren over het traden, long gaan, short gaan, kun je natuurlijk ook handelen in cryptocurrencies deel 2 doen. Dan, Bitcoin op de lagere timeframes. Wat kunnen we daarvan verwachten? Dus inmiddels is de double bottom target. Die is gehaald. Er was eerst hier support gebroken. Eruit gestopt, opnieuw ingestapt. En daarna support gehouden. Technische target is nu inmiddels ook gehaald. En de koers is wat dat betreft aan het consolideren. Gisteren een falling wedge die ook eigenlijk heel slecht. Die had een fake out naar boven. Ging door naar beneden. En daarna is de support eigenlijk weer support gemaakt. Dus de koers die kwam even onder die 51.500. Daar zijn we ook short gegaan. Maar uiteindelijk zijn we eruit gestopt. We maken ook in de Discord groep trades die verliezen, maar wel met beperkt verlies, omdat we altijd een plan hebben vanuit de cursus natuurlijk. En als we naar Bitcoin kijken op de kortere termijn, zien we dus dat de koers sinds de stijging van de 50.991 naar de
53.000 eigenlijk praktisch eigenlijk aan het consolideren is. Beetje zijwaarts. Het heeft hier de 1 uur 12 EMA nog wel als support. En boven de op de 4 uur zitten we ook sowieso nog boven de 12 EMA. En zolang we daar boven zitten, kunnen we eigenlijk continuatie verwachten. En dat zien we eigenlijk vaak. Hè? Dus dan bouncen hier vanaf. Bounce er vanaf. En dat zien we eigenlijk vaker ook, hè, met die mooie uptrends. Dan bounce hij gewoon van die 12 EMA af, totdat hij dat niet meer doet. Maar goed, wat zien we dus? Zolang we boven de 51.500 kunnen blijven, deze witte lijn hier, en ook dus de Golden Pocket, verwacht ik dat we door kunnen zetten naar boven. Op de lagere timeframes zijn we dus aan het consolideren boven de 0,382 Fibonacci. Hieruit zou dus nog een bull flag kunnen ontstaan. En die bull flag zou de koers kunnen brengen richting de 54.200. Iets verder ingezoomd is er ook een potentiële ascending broadening wedge. Die zou de bull flag kunnen invalideren wat dat betreft. Of tenminste, er is nog wel wat wiggle room, nog wat ruimte om die bull flag dan te vormen. Maar deze ascending broadening wedge is een bearish patroon. En die kan de koers dus eigenlijk weer terugbrengen in richting die 51.985. Maar zolang we dus boven deze support hier blijven, verwacht ik dat we de uptrend die er is kunnen hervatten. Dus dat voor Bitcoin in ieder geval. Dan Ethereum. Ethereum zit ook in consolidatiefase. Dus het is een symmetrische driehoek aan het vormen. En wat we vaak zien is dat Ethereum eerst begint, daarna neemt Bitcoin het over. En soms begint Bitcoin eerst, zoals we nu eigenlijk zien, daarna neemt Ethereum het over. Dus zodra Bitcoin eigenlijk meer consolidatie vertoont en wat meer zijwaarts verloopt, dan kunnen we waarschijnlijk ook een grotere beweging zien voor Ethereum, die de koers richting de $4400 kan brengen, de laatste all-time highs. Maar het heeft hier wel moeite met die $4000 grens, dus wat dat betreft, uitbraak, hertest, dat is het moment om in te stappen. En wellicht wil je ook de 4000 afwachten voordat die ook breed en support wordt gemaakt. Goed, we zien hier een symmetrische driehoek. Als Bitcoin hier nu wat verder daalt, dan kan dit ook nog een potentiële bull flag worden. Op deze manier vaak zien we een symmetrische driehoek ook ontstaan. Een fake-out naar beneden, waarbij het dus eigenlijk een bull flag vormt voordat het doorgaat naar boven. Dus dat is hier ook zeker een mogelijkheid om in de gaten te houden. Ethereum versus Bitcoin. Ik liet hem gisteren al zien. Potentiële falling wedge. En als deze naar boven uitbreekt, dan zullen we ook een sterke stijging zien voor Ethereum versus de dollar. Want dan zijn ze beide in overeenstemming dat ze omhoog gaan. En gaat er geld dus van Bitcoin naar Ethereum. Dus dat is allemaal afwachten nog even wat die gaan doen. En een van de twee coins waar ik het over had in het begin, die zouden kunnen stijgen, flink kunnen stijgen, zijn audio. Hier eigenlijk ergens in halverwege juli tekende ik deze blauwe pijl al in de premium Discord groep. Nou, dat heeft dankzij goed nieuws ook van TikTok en ik geloof ook van, ben het even kwijt, was nog een positief nieuwtje. Heeft een goede stijging veroorzaakt in audio in ieder geval. En sindsdien is het eigenlijk ook aan het consolideren geweest. En wat je eigenlijk altijd ziet, pump consolidatie of dump consolidatie voordat de koersen doorgaan naar de volgende beweging. Dus hier kan het beide kanten op gaan. Het is hier ook een beetje afhankelijk van Bitcoin. Natuurlijk is de hele markt afhankelijk van Bitcoin. Maar zolang Bitcoin hier omhoog kan blijven bewegen, richting de 55, misschien 59, kan dit naar boven uitbreken. En in dat geval kunnen we kijken naar een technische target op de $4. Deze laatste high die we hier zien, dat is in ieder geval de eerstvolgende target zodra deze consolidatie uitbreekt. En we zitten hier al in consolidatie sinds, even kijken, augustus, halverwege augustus. Dus dat is al bijna 3 weken. Dus dit geeft vaak ook een sterkere beweging. Dus als er een pump is, dan zou dat zeker in audio kunnen komen. En dus altijd dus het gevaar dat Bitcoin zijn correctie al gaat starten. Dan kun je short nemen richting de vorige support rond de $1.75. En er zit ook hier support op de $2.24. Dus dat voor audio in ieder geval. Even kijken. Dus Ethereum en audio die zouden nog een mooie pump kunnen krijgen. Een aantal coins die al heel hard aan het gaan zijn, zijn FTT en natuurlijk Solana. Daar gaan we zo direct naar kijken. Dus hier zie je een grotere symmetrische driehoek. Bullish pennant eigenlijk ook wel. Die heeft inmiddels een technische target behaald hier op de $81. Dus in de premium Discord groep zijn we erin gegaan rond de $45. En daartussen waren er ook verschillende momenten waarbij een grotere falling wedge naar bovenuit is gebroken.
Hier gisteravond nog een falling wedge die ik had gedeeld, die is uitgebroken. En de koers is wat dat betreft enorm bullish voor FTT. Het zal een keer ophouden, hè, zeker als we kijken naar de daily, dan is dit ook een hele sterke beweging. Maar voorlopig, zolang Bitcoin niet zijn daling inzet, verwacht ik hier ook een volgende pump. Dus we zouden hier wat meer consolidatie kunnen zien. En je ziet ook het volume heel erg hoog, hè, meer dan 2 keer zoveel als het gemiddelde. Dus dat zijn sterke bewegingen. Maar op de korte termijn gaan we even inzoomen. Hè, is er nog iets van een bull flag te zien? Dus die zou meteen door kunnen stomen. Het is op dit moment al een fake-out geweest. Ik heb deze vanochtend ergens in de Premium Discord groep gedeeld. Een fake-out hier. Maar zodra deze downtrendlijn eigenlijk naar boven breekt, zou deze kunnen doorzetten richting een volgende target van de $88. Want eerder zei ik al in de Discord groep. Grotere falling wedge, hè, kun je ook krijgen als een bullish, nou niet een bullish pendant, maar die kan werken als een bull flag. En met technische targets op de 77 en 88. Dus dat zouden we zeker nog kunnen gaan redden. Maar ik zou hier niet instappen voor de langere termijn. 1. Bitcoin staat wat dat betreft op, kan elk moment in mijn ogen een grotere correctie krijgen. En het heeft al een hele stevige pump gehad. Zijn laatste all-time high gehad. Dus persoonlijk zou ik hier ook niet voor de lange termijn in willen stappen. Alleen maar wat scalp trades. Bullish in ieder geval. En we blijven in ieder geval in de trade tot 88. En ik laat zeker een stukje doorlopen. Want het kan door blijven pumpen wat dat betreft. En als laatste gaan we kijken naar Solana. Wat een beest is dit ook. Dus eerder hadden we hier al een hele mooie stijging richting de 130. Daar kregen we een beetje een blow-off top. Maar daarna is Solana gewoon vrolijk nog verder gaan stijgen. En we zien hier eigenlijk ook een mooie parabolische beweging. In mijn ogen zal dit ook gaan eindigen in een blow-off top. Waarbij de koers dus flink stijgt nog. En daarna een hele dikke daling krijgt. Misschien wel 30-40%. Dus ook hier geldt, neem winst als je winst hebt gemaakt. Ik ben er helaas vanuit hier waren we ingestapt, al rond 130 met mijn trade uitgestapt. Daarna heb ik het eigenlijk een beetje uit het oog verloren. Jammer, want daarna ontstond er eigenlijk een mooie falling wedge. En eigenlijk was ik al te laat bij. Dus we zaten al boven die 100, boven de laatste high toen ik het zag. En ja, ik stap niet in een FOMO. Ik mis dan een trade, dat gebeurt ook. Je zult soms hele mooie stijgingen missen. Het is niet anders. Maar ik ga niet instappen in deze pure FOMO natuurlijk, want de pullback die gaat een keer komen. En zoals je hier ook ziet, kan dat rustig 20% zijn of meer. Daar eindigt het niet per se bij, want het is wel een parabolische beweging. Dus als er een mooie trade setup komt, dus iets van een bull flag die we hier zien ontwikkelen op de lagere timeframes, en dat geeft een mooie bullish entry, dan wil ik zeker ook nog wel even instappen. De koers kan wat dat betreft doorgaan richting de, even kijken, het is hier op de 194. Dus we worden hier afgewezen net onder de $200. Maar als we hier nog iets van een bullish, een bull flag kunnen vormen of iets dergelijks, dan zie ik de volgende target op de 235. En dat zou dan ook het einde van deze parabolische beweging zou nu al kunnen zijn. Maar gezien de huidige daling valt het nog mee. We hebben meer data daarvoor nodig. En het zou door kunnen schieten richting die 235 voordat je zoiets krijgt. En dan zou je dus ook zoiets kunnen krijgen. En let erop, als Bitcoin ook zijn correctie start, dan kan dat echt best wel hard gaan. Maar ook hier overigens, goed volume. Ja, het is gewoon een heel interessant, tof project waar veel hype omheen is op dit moment. Dus doe er daar je voordeel mee. Goed, dat was het voor deze video. Vergeet de video niet een like te geven. Abonneer op het kanaal als je dat nog niet hebt gedaan. En zoals altijd, happy trading en een hele fijne dag.